Het is een regenachtige donderdagmiddag in Paramaribo. En eigenlijk al heel erg lang ben ik op zoek naar een interview van deze bijzondere meneer. Maar ze zeggen alles op zijn tijd. En vandaag is de tijd. Het regent, maar we zitten toch gezellig knus bij elkaar. Dag Carlos. Goedemiddag, Rosita. Alles goed? Helemaal. Je kijkt me zo van lief aan. Ai toch? ik mag niet, no? Helemaal. Oh, oké. Hoe gaat het met je? Rustig. Ja? Rustig. Oké, ik ga die vraag nog een keer stellen. Hoe gaat het echt met je? Redelijk. Maar Nog het kan, maar het kan beter. Het kan beter, natuurlijk. Oké. Nou. Hoe wordt je naam geschreven? Met 1 A of dubbele A? Dubbele A-R-O-N. Oké. Dus want ik zie beide. Ik zie met 1 A, ik zie met dubbele A, maar jij bent met dubbele A. Dubbele A-R-O-N. Oké. En wat is je tweede naam? Carlos? Carlos Ferdinante Hey! Aaron. Oké. Dus Ferdinand. Ja. En geboren op 7 september 1968. in Paramaribo. welk ziekenhuis? Geen ziekenhuis, gewoon thuis? vroedvrouw Koningsstraat. Koningsstraat. Ja, Oké. Koningsstraat. Misschien ben je bij dezelfde vroedvrouw geboren als waar mijn moeder ook haar kinderen heeft gehad. Want daar Never was, know. mijn moeder zegt ook dat ze in de Koningsstraat kinderen heeft You gehad. never know. Misschien zitten we daarom hier vandaag. Ja, je merkt het al, het is een beetje ontspannen gesprek. Ik wil natuurlijk praten over de muziek, maar ik wil eerst beginnen over je jongere jaren. Waar Ja. ben je opgegroeid? Ik ben in de Lorstraat geboren, te Land van Dijk. En in de Tamengastraat opgegroeid. Tamengastraat. Ja? Weet je waar de Ja, Tamengastraat is? natuurlijk. Daar heeft mijn vader ook gewoond. Waar? In de Tamengastraat. Jouw vader, hè? Ja. Ja. Oké. Ja. Ik ben in ben daar ook als kleinkind geweest. Oké, ik denk dat ik je vader ken. Ja? Van Levi? Ja, ik denk dat ik hem ken. Oké. Aha. Dat mag niet, maar ik denk dat ik je vader ken. Ik ben in de Lorstraat geboren, toch? Als baby is mijn moeder verhuisd naar de Tamengastraat. Dus vanaf de jaren 70 tot 90 ben ik in de Tamengastraat gebleven. En daarna ben ik verhuisd naar de Weidestraat. Oké, is altijd wel éénzelfde omgeving, merk ik. Oké, en wat voor kind was je? Was je ondeugend? Was je lief? Wow. Om eerlijk te kennen, ik was goed ondeugend. Ik was een dripkop. Ik was echt driftig. Maar soms kon ik lief zijn. Oké. Maar ik was agressief. Weet je ook waarom? Ja, toen ik ouder ben geworden, begreep ik waarom ik zo agressief was. Mijn ouders, ik weet niet als het goed is, als ik het hier mag vertellen. Waarvoor je voelt. Als je Oké, niet wil, dan... ik ga het zeggen. Oké. Dus, mijn vader en mijn moeder hadden vaak bonjer. Oké. Ruzie, snap je? En dan ben je als kind machteloos en dan ben je in het huis. Dan zie je die twee gasten tekeer gaan. Dan word je zenuwachtig, snap je? En dan, omdat je zenuwachtig wordt, leef je gespannen en dan Ja. word je agressief. Ja. En je ziet geweld in huis. En wanneer je dat constateert, dan ga je onbewust ermee leven. Ja. Dat was het. Oké. Je was kindnummer? Of je bent kindnummer? Ik ben kind nummer 4, Oké. Van de? 10. Alsjeblieft. 5 jongens, 5 meisjes. Oh, dat is goed verdeeld. Ja. 5 jongens, 5 meisjes. Oké. En zijn je ouders ook muzikaal? Heb je het van je ouders? Mijn vader hield van muziek. Maar hij luisterde naar muziek. Maar ik heb hem nooit zien zingen of horen zingen. Maar mijn moeder hield van zingen. Oké, dus je hebt de zanggene heb je van je moeder. Denk ik. Denk ik.
Ja. Mhm, Heb mijn je moeder- ooit samen met je moeder gezongen? Jawel. Oh. Mijn moeder had een lievelingsnummer. En ze zong het vaak in huis. En kijk, als kind hoor je er elke dag zingen. En dan ga je meezingen. En uiteindelijk zongen we samen. Ja. Zo ging het. Oké. En school? Waar ben je naar school gegaan? Ik hield niet van de school. Oh, sorry, ik begin het te zeggen. Ik hield niet van de school. Maar ik heb op de Christian Davidschool gezeten. Christian Davidschool aan de Toertonnenlaan. Van eerste tot de vijfde klas. Dan, maar op een gegeven moment is mijn vader naar Nederland gegaan. Dus was mijn moeder genoodzaakt ons op een andere school te zetten. Want het was te ver voor ons en ze konden er niet permitteren om 2 bussen te betalen. Ja, ja. Begrijp je? Ja, ja. Dus heeft ze ons van de Christian Davidschool gehaald. Zijn we naar de Wanica school gegaan. Nu de Dot school. Ah, oké. Naast- Aan de Wanika-straat? Nee. Ik denk aan de Kalkbranderstraat. Oh ja. Ja, Kalkbranderstraat. ja. Oké. Maar waarom hield je niet van de school? Ik weet het niet. Ik hield, kijk, mijn moeder en vader waren marktventers. Toch? En vanaf de geboorte, vanaf mijn geboorte, werd ik naar de markt gebracht. En iemand baskita, de bij pot me esribi, toch? Nou woyo, alleen voor de kanseers aan niet, toch? Dus op een gegeven moment, heb je een waka naar woyo. Heb je een waka naar woyo. En wanneer je ietsje ouder wordt, dan begin je ook te verkopen. Begrijp je? Dus op zeer jonge leeftijd ben ik in aanraking gekomen met geld. Dus wanneer je op school zit en je kan tellen en je kan met geld omgaan, dan denk je alleen aan verkopen, begrijp je? Dus ik weet het niet hoor. Ja. Maar dat heeft me, denk ik, gedemotiveerd om te studeren. Maar ik ben geen domme jongen. Nee. Geloof me, ik ben geen domme jongen. Of ik Absoluut was niet. geen domme jongen, maar ik denk dat dat een rol heeft gespeeld in mijn leven. En op de zaterdag mocht ik mijn eigen ding doen. Dan met bij plastic zakken, dan met zeer plastic. Snap je toch? Ja. Met poeswagi en met chiwamchimoni. En dan heb je zoiets van, hey, dit is het leven. Ja. Dit is het leven, want Ja. ik zie geld en ik kan sparen. Ja. Dus vandaar. Dus ben ik naar de dotschool gegaan. En van de dotschool uit, dus ben ik daar geslaagd voor de MULO. Ben ik naar de MULO gegaan. Ik heb me ingeschreven op de David Simon school, Ja. Snijdersloorstraat. Ja. Maar ik ben nooit gegaan. Dus gewoon, je hebt je ingeschreven, maar je besloot Minegas. Nee, dat is gewoon. Maar ik dacht alleen aan de markt. Ja. Daar was the place to be. Dus Ja. ik hield van verkopen. Maar ik hoorde je onlangs in een interview zeggen dat je het mist in Suriname of hoe knap naar zee passie en je groenten en fruit te verkopen. Ja, het is vandaar kijk, komt kijk, het dus. dus vandaar komt het. Dus daarom, kijk, ik ben artiest hoor. En soms, wanneer ik langs de weg sta, dus op Latour zo, Ja. soms heb je van die dagen, of meestal in de vakantie, Ja. dan zet ik een krampje neer daar en dan begin ik fruit te verkopen, aardvruchten, groenten, van alles, kokosolie. Dan hebben die mensen zoiets Van van, Carlos Aaron. Carlos Aaron Fadong herre. Hij zegt groente. No, it's my thing. I like it. Echt. Ze kennen mijn achtergrond niet. Mijn moeder verkocht vis in de markt. En mijn vader watermeloen, zoutvis en bananen buiten. Dus, Ja, zo zie je maar. ja. Oké, en hoe kwam je in aanraking met muziek? Met muziek. Oké. In de Tamengastraat had ik zoveel vrienden die muzikaal waren aangelegd. Of zijn aangelegd. Dan praat ik over Leo Gesius. Hij is ex-drummer van Update. Oké. En je had van die bandjes daar in de Tamengastraat.
Umalobi, Kingstar. Wat kan nog meer? Je had zoveel muzikanten in de Tamergastraat. Het is jaren 70. In de jaren 70. En op een gegeven moment werd ik Rodi. Ik was blij wanneer ik de instrumenten van Umalobi buiten mocht zetten. Ja. Snap je? Wanneer ze zouden oefenen, toch? En op een gegeven moment werd ik Rodi van News Ranang. News Ranang was een band. En News Ranang was aan de Gemeenlandsweg. Bij dingen Club Jong en Oud. Okay. Heb je Club Jong en Oud gekend? Nee. Tegenover COB. Oké, ja. Had je Jong en Oud. Ja. Had je een band daar zo. News Ranang. Toen ben Wie ik was de bandleider, weet je dat nog? Romonko. Oké. Romonko. Dus ben ik Rodi van News Ranang geworden. Op een gegeven moment heeft Leo me benaderd van ik alles, iemand aan shower no, iemand aan shower. Wat groot was het ben dat ik kon no. Dan dacht ik dat Samo doet te wieko, Samo doet. Toen heeft hij gezegd van, Tiko je show even, dat is show even dan. Hoe moet je zingen? Ja. Dan dacht ik, no, ik nou zingen, want ik nou zingen nooit. Ik dacht, no, dat je biggie koor. Zo gezegd, zo gedaan. Ben ik naar daar gegaan met, het was een groep van meneer Grant. Oké. Heb je meneer Grant gekend? Hij was oud-inspecteur van politie. Nee. Oké, meneer Grant. Ben even in de war. Ja, ben ik in Grand Combo gegaan als Rodi. En op een dag was de voorzanger niet gekomen. Toen hebben ze me gevraagd om te proberen. Heb ik het geprobeerd en vanaf die dag mocht ik van meneer Grant de lead overnemen. Oké. En zo is het begonnen. Daar is het begonnen. Toen moest ik naar het leger gaan, mijn dienstplicht vervullen. Ja, dat hoor ik. Je zat in de militaire dienst. Juist. Dus heb ik dat gedaan. En op een gegeven moment raakte ik in een relatie met mijn eerste vriendin. En zij woonde op Marwijnenproject. Thuis bij haar had je een band. Oh. Ja, een band. En wat ben dat binnen Baka? Dus in principe, Aisasi had een andere naam. Ik kan niet op die naam komen. Maar ben ik me erbij gaan voegen. Oké, maar wacht even. Dus voordat je bij ISAC kwam, zong je nog geen Kawina dus? Ik ben geen Kaseko-zanger hoor. Ik ben een Kawina-zanger. Maar daarvoor, wat zong je voor? Bij Grant, Ja, wat Kaseko. Groot bassin. oké. Groot bassin. Oké. Groot bassin. En eigenlijk is de overstap van Kaseko naar Kawina gekomen doordat je dus bij ISAC, de band voor ISAC, terecht kwam. Ja, nee. Ja, toch? Want je zei de band had een andere naam. Maar het is Aisasi, maar Aisasi had een andere naam. Ja. Een andere naam, ja. Oh, en dat is toen van naam veranderd? Eigenlijk. Oh, oké. Maar ik kan niet op de naam komen hoor. Ik kan niet op de naam komen, maar... ja, Oké. misschien komt het straks in mijn hoofd. Dus, en die overschakeling van Kaseko naar Kawina, hoe ging dat voor jou dan? Ik vond Kawina machtiger, mooier klinken. Mooier qua muziek of mooier qua instrumenten? Instrumenten. Dat sprak je eigenlijk meer aan. Ja, en kijk, het verschil is, wanneer ik voor een Kaseko-band sta, dan spreekt het me niet aan. Ik voel niks. Maar als ik voor een Kawina-band sta, ik zing en het geluid van die drums, van die trommels daar, het gaat helemaal in mijn je bloed. botten? Dat ben ik waar. met je eens, ja. Ja. Dus vandaar. Oké. Maar, dus de band ISAC, heeft dat de naam aangenomen toen je erbij kwam? Of had het de naam al toen je erbij kwam? Nee, Aisasi had een andere naam. Dus vandaar dat ik zeg dat ik niet op die naam... Prefuru. Ze heette Prefuru. Oké. En in één keer heeft Glenn Snow besloten van Prefuru. Klinkt niet gezellig.
Dus Aisasi. Aisasi. En weet je ook waarom Aisasi? Aisasi, omdat wanneer we meestal, we waren jong toch? En wanneer we op die feestjes moesten optreden, dacht ik, dat is maar dat heb je mooi gezien. Dat Aisasi, je ziet dat hier. Oh. Zo is het gegaan. Je kijkt op meneer wacht die mee komt. Ja, ja. Je kiest een antwoord zo meteen. En wie is de oprichter van Aisasi? Glenn Snow. Glenn Snow, Frankie Perry en Agent Perry. Oh, 3 personen. Ja. 2 broers neem ik aan, want ik hoor. Nee. Frankie Perry en Agent Perry Ja? zijn 2 broers, ja. Ja. Maar Samen Glenn met Snow, Glenn. samen met Glenn. Oké. En kan je wat meer vertellen over de begintijd van Aisasi? Wat wil je horen? Hoe ging het eraan toe? Waar traden jullie allemaal op? In het begin, Want jullie oefenden op het Marouwijnenproject. Marouwijnenproject. Af en toe mochten we op huisfeestjes spelen. Maar het waren meestal moesten we prodeo optreden. Want we waren niet populair. We waren niet populair, echt. En 1 keer per maand mochten we bij dingen Club Coconut. Heb je Nee, Club ook Coconut niet. gekend? Nee. Aan de Hofstraat. Ja, toch? Hij schudt van ja. Maar het is een hij, ik ben een zij. Ja, Club Aha, Coconut oké, aan de ja. Hofstraat. Mochten we 1 keer per week van Iwan Rijken daar optreden. Ah, samen oké, met ja. Reinforcement. Reinforcement Black Symbolic, toch? Oké. En we vonden het fijn hoor. Maar oké, toen bestond Sukrusani er al natuurlijk. Ja. In principe heeft Sukursani ons geïnspireerd om Kawina te spelen. Ja, toch, iedereen keek op. Die tijd keek iedereen op Naar naar Sukrusani. Sukursani. Ja. En volgens mij klopt het verhaal niet hoor. En ik hoor het gelukkig ook niet meer. Maar toen ter tijd was er soms bijna altijd van alsof er een soort beef bestond tussen Aisasi en Sukrusani. Maar dat verhaal klopt niet. Nou, dus weet je wat het is? Hoe moet ik het vertalen? Hoe moet ik het uitleggen? Kijk, meestal zijn de defensor. Je hebt van die mensen. Want wij muzikanten onderling, we leven in peace en vrede met onszelf, snap je? Maar meestal zijn het defensor die komen dansen. Die ene zegt, hey, mina Sukursani, die andere zegt van, hey, mina Aisasi. Toch? Maar die fans van Aisasi waren jonger. Ze waren jonger en die van Sukursani waren ietsje ouder. Maar er was altijd een probleem tussen die twee. Dus het waren de fans, niet de Ja, band. het waren Ja, de fans. ja, Maar ja. als muzikant moet je niet gaan inmengen met dat soort dingen. Dus Ja. we lieten die mensen gewoon hun ding doen, begrijp je? Oké, welke nummers heb je gezongen met Aisasi? Met Aisasi, Die je hebt geschreven, want je schreef. ik schreef, ja. Ja. Mijn eerste nummer, die eerste 2 heb ik niet geschreven. Die eerste was Kisi Melissa. Dat heb ik van dingen gekregen, Etienne Perry. Want toen moest ik nog in dat ding komen. Ja, dat ja. ding zat nog Ja, niet ja. in me, snap je? Dus toen En had zong Etienne of was hij Etienne, instrumentalist? hij maakte moeite om te zingen. Oh, oké. Ja, ik denk dat hij wou zingen, maar het lukte niet. Het lukte niet. Dus toen heeft hij me gezegd dat ik Melissa mocht zingen. Toen heb ik Melissa gezongen. Maar toen hadden we een maxi-single gemaakt. En hebben we het naar Nederland gestuurd. Helen King moest het uitbrengen. En ze heeft het niet uitgebracht. Dus heeft het in de vriezer gestopt. Want aan bij Abilief tak 1. Begrijp je dat? Ja. Op een gegeven moment hebben wij gezegd, maar we gaan niet op de zitten wachten om onze maxi-single uit te brengen. Zijn we verder gegaan. Toen zijn we naar de studio gegaan. Is dingen uitgekomen, Walvis. Oh ja. Walvis met Didon Visi, Ja. Kimo, Bakabusi Ningere. En Direct. dat was de bomb. Ja. Dat Begrijp was je? dus het eerste Het eerste album van Aisasi. als het ware. Ja. Maar in principe, Was eigenlijk... Melissa, ja. de eerste ma, die dame had geen beliefd, dus ze heeft het niet uitgebracht. Dus pas toen ze hoorden van, die jongens zijn uitgekomen en ze zijn de bom, toen pas
heeft ze Melissa uitgebracht. En hoe klinkt Melissa? Amore desi misani so. Mi ate gwe. Mi bai wan susu mi awerente ma boroko. Je laat me zingen, Rosita. Ai. Oei. Maar je zingt mooi toch, Carlos? No. Ja. Nee, maar ik wist echt niet meer wat Melissa was. Dus, Ja, Melissa, dat is ja. Melissa. Ja. En in principe was die visie niet van mij, hè. Die visie was van Crazy Modo. Wie is dat? Ja, jij gaat Crazy Nee. Modo niet kennen, omdat Crazy Modo zo lang in Nederland zit. Maar Crazy Modo was ook een lid van ISAC. Oké. Maar toen is hij met die visie gekomen. En het was in principe geen lied. Het was gewoon een Wakamantaal, een gezegde. Snap je toch? Dus we hebben uit die Wakamantaal een nummer gecomponeerd. En op een gegeven moment is hij het met Sutsani gaan zingen. Toen hebben wij gezegd van, oh, we hebben jong Uroko Sotranga Tapasani. Dus, uno, die ben je met je go zingen naar Sutsani. Dus toen heeft Glenn Snow gezegd van, hey, Carlos, zing Apoko die. Toen heb ik het gezongen. En daar is het een hit geworden. En altijd, een tijdje zei hij altijd van, ja, ik zing in Poko. Dan ga je me zingen. Meteen dat ik me aan een Apoko want me zingen. Ik kan heel goed zingen. Want kijk, hij dacht dat ik toevallig door zijn pokoe populair ben geworden. Maar ik heb hem achteraf bewezen van dat ik een zanger ben. Want soms heb je geluk. Je maakt een pokoe en het wordt populair. Ja. Maar laten we gaan kijken hoeveel nummer 1 hits ik heb gemaakt nadien. Je moet kunnen zingen. Absoluut. Het klinkt een beetje arrogant. Nee, ik ben niet maar arrogant, maar het is wel de waarheid. het is bewezen. Ik Ja. heb het ook bewezen. Ik heb het waar gemaakt. Ja. Dus ik mag het zeggen. Absoluut. Precies. Helemaal eens. Oké, maar wat betekent Didonvisie? Ik weet het niet hoor. Ik heb het gezongen, maar ik heb het niet geschreven. Snap je? Ik heb het gezongen. Dus toen der tijd was ik blij dat ik het mocht zingen namens Glenn Snow. Maar ik heb me nooit verdiept in de tekst. Maar het is een schuine tekst hoor. Ik moet dat ook toegeven. Nu mag ik het zeggen, want het wordt niet zo vaak meer afgedraaid. Ja toch? Maar het is dat ding van Lando voor toch? Apuskoisi, Bakaptaka en zo. Jong, dat is een mopo. Maar that's it. Oké, en het eerste lied dat jij hebt geschreven, weet je het nog? Eerste lied. Bam. Wow. Mama Nasri Krosi. Oh, Ken je het? ik ken Mama Nasribi, maar je bedoelt Nee. niet dat. Mama Nasri Krosi. Oh, ja. Ane tap de my Die tap ken ik, ja. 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 Mama Nasri, ja. Boy. Rosita. Ik vergeet die pokoes hoor. Hey, echt, geloof me, soms toch. Kan dit toevallig maar pokoe eruit. Dan ben je echt, hey, nou een pokoe of me. Je hebt het allemaal niet bijgehouden, Carlos. Ik heb het niet bijgehouden. Ik heb te veel nummers. Echt te veel. Maar dat zingen we een pokoe. Ik heb het echt lang niet gehoord. Wat je net zong, die Mama Nasribi Cruz. Ik ga het zoeken en ik ga het draaien op de radio. Ja, mina mopi na piki. Ja. Mi papa gweli bina also. Maar dan nooit. Mi mama liep me naar angry bere. Waarom schreef je dat? Dat is wat mijn moeder is overkomen toch. Dat heb ik vertaald. Dat is een waar gebeurd verhaal. Dus. En ik zeg het je eerlijk. Ik hield van mijn moeder. Ik hou van mijn moeder, maar ze leeft niet meer. Maar dingen van mijn moeder maakten me emotioneel. Hè? Als mijn moeder verdrietig was, was ik ook verdrietig. Zoveel hield ik van die vrouw. Mooi. Maar ja. Ze worden geboren om weer te sterven, toch? Wij ook, toch? Mijn moeder zegt, uno kof control stom. Doe, hoe de kop staan. Dus